Zo'n 80 anders uit Noord-Nederland binnen haar bewuster van ondermijning. Zij waren in de Skiersteens bij praat tijdens de bijeenkomst Penosa op het platteland. Wat criminelen helemaal mooi vinden is dat ze ook een ingang hebben in het gemeentehuis. Dus dat ze onder vergunningen mij denken kunnen of zorghield mij uitjan kunnen. Want in zorgfraude is ook een heel groot probleem. Nou, dat willen we net. Dus wij willen graag dat ambtenaren heel alert zijn en denken, je komt hier in mijn aanvraag, je klopt iets net. Wij vertrouwen het net, dat ze daar alert op zijn. Dus ik ben heel blij dat hier zo'n 80 jonge ambtenaren zijn die zeggen, hier willen wij meer van weten. Wat je ziet in de hele overheid eigenlijk is er is altijd wel wat met criminaliteit. Belangrijk dat je er bewust van bent. En ik denk dat we door een hele brede groep mensen hier in deze zaal te krijgen vandaag, dat we daar juist een mooie slag mee kunnen slaan om die bewustwording over dit belangrijke thema, dat we daar wat aan kunnen werken. Tante Mariel wil naast de net onkunnige controles op bedrijventerrein ook meer in contact met de boeren komen. We hebben natuurlijk een volle platteland, volle boeren, daar ben we heel wies mee. Maar boeren hebben ook stallen die soms leeg staan. En dat is voor crimineel heel interessant. En wij willen onze boeren ook beschermen. Dus wij zijn, wat we dwang in, is dat we ook gewoon bij boerenbedrijven deel gaan, weten waar de boeren zijn, dat die ook weten waar onze boa's zijn, dat je makkelijk contact hebt met waar. En ze geven alle boeren bedel. Dat zal net volgende week al gebeuren, maar in een verin van tijd. Dat is dus de preventieve kant. Exact, dat is preventief. Ja, wellicht fine zeg ik wat, maar we beginnen vanuit dat het vooral preventief wezen zal, ja.